We gaan leren over wat is elektrisch vermogen. De ene lamp geeft veel meer licht dan de andere lamp. Op de ene lamp staat 25 watt, op de andere lamp staat 100 watt. Dit heet het vermogen. Het vermogen is de hoeveelheid energie die per seconde is omgezet. Het symbool voor vermogen is P, van het Engelse woord power. De eenheid van vermogen is watt, W. Een spaarlamp van 7 watt zet per seconde 7J elektrische energie om in licht en warmte. De motor van de hoogstellentrein Thalys zet per seconde 8,8 miljoen J elektrische energie om in beweging en warmte. 8,8 miljoen J gedeeld door S is 8,8 MW. Hopelijk hebben jullie wat gehad aan het filmpje. Tot de volgende keer. Created using Powtoon.